ZVL. Omroep ZVL. Het gemeentehuis in Oostburg werd dinsdagavond even omgetoverd tot klaslokaal voor de eerste bijeenkomst van de cursus Politiek Actief. De naam zegt het al een beetje, maar de cursus wordt gegeven door de gemeente om inwoners te stimuleren om actief te worden in de politiek. Tijdens 4 bijeenkomsten leert Paul Klaes, die al sinds 2003 griffier is van de gemeente Sluis, je alles over het reilen en zeilen van de landelijke en lokale politiek. Deelnemers Adrie en Jolanda willen vooral kennis opdoen over de politiek, waar mogelijk een ingang zit voor een politieke carrière. Als het nodig mocht zijn wel, ja. Maar ik wil meer de mensen ondersteunen die in de politiek gaan en dan van de zijlijn een beetje helpen. Misschien. Ik hoor een lichte twijfel. Een lichte twijfel, ja, misschien wel. Mijn man zit in de politiek. Ik heb altijd gezegd, ik ga dat niet doen. Maar toen kwam ik er dus ook achter dat ik te weinig wist. Dus ik denk, ik kan geen keuze maken wat ik niet weet. Dus dit was eigenlijk wel een leuke aanleiding. Hoewel de gemeenteraadsverkiezingen nog ver lijken, moeten de partijen eind dit jaar hun kieslijst al af hebben. Voor de ambitieuze deelnemers dus taak om snel een keuze te maken. Maar ja, een ware politicus moet natuurlijk wel een mening hebben. Dus wat vinden de deelnemers nu eigenlijk van de huidige politiek? Nou, niet goed. Nee, absoluut niet. Nee. Landelijk niet en provinciaal niet. En hier in de gemeente Sluis ook niet. Ik zit zelf in de gezondheidszorg, in de apotheek. Dus ja, dat is ook toch best wel afhankelijk van wat er bovenaf besloten wordt. En dan wil ik toch ook weten waar die besluiten vandaan komen. Vindt u dat er vanuit het bovenaf genoeg gedaan wordt voor de gezondheidszorg? Verder van. Dat kan vele malen beter. Mogelijk carrière in de politiek kan dat veranderen natuurlijk. Dus, wie weet. Vandaar de twijfel. ZVL. Omroep ZVL.